meeste mentorleerlingen zijn gelukkig geslaagd. En dat is heerlijk om positief nieuws te brengen. Maar goed, een enkeling die is voorlopig nog even niet geslaagd. Maar waar hoop is leven. Je bent in eerste instantie afgewezen. Dat had je wel gedacht. Oké, nou dan gelukkig. En dan komt het niet als een hele grote teleurstelling, maar... het hoort er zeker bij. Alleen voor de mensen die het treft, is het minder. En wat mijn strategie in ieder geval altijd is, dat is dat je het slechte nieuws direct brengt. Maar gelukkig wie er ook een soort goed nieuws te brengen. Leven de duimregeling voor jou. Ja, je bent geslaagd. Ik ben geslaagd. Ja, het is je gelukt. In de centrale hal worden ze opgewacht met ballonnen. De leerlingen die het slagen binnen kregen om 4 uur heen haar een voorlopige cijferlist. Hoe hebben ze scoord? Ik denk dat bedrijfseconomie het leegste wie en Engels het heegste. Hier een 4 op mijn wiskunde en ik hier een 8 op mijn biologie en Engels. 12 vakken een 8. Ja. Wat is je naaidan? Ik ga naar de PABO. De PABO, waarom? Nou, ik vind het heel leuk om bij bij te werken en dat zit ik wat bij jullie in de familie, dus vind ik mooi. Een 8 voor biologie. Hoe vaak gebeurt dat nou? Is dat uitzonderlijk? Nou, dat is uitzonderlijk. Het gemiddelde landelijk is een 6,3 en als dan een 8, dan zit maar koppers, schouders erbovenuit. En dat is natuurlijk een hartstikke mooi iets. Dus dan breng ik altijd de leerlingen die het een 8 gemiddeld stien en krijgen van mij een taart. Hoeveel win dat er dit hier? Dit wien voor biologie, wien er dit hier 2. Op naar de vakantie. Nou, we zullen eerst een weekend uit de Schelling straks. Dan camping daar of zullen we daar een beetje zoeken en dan zullen we daarna wel...